Dat is wel een lockdown, maar voor jou trek uitzien dat een lockdown op het moment. Ja, wel wat, maar net, ik hier toch dat stiller wezen zo. Maar er zijn er genoeg mensen op paard. Ja. De HEMA is nog open, wat vind je ervan? Nou, ik vind alles net kennen. Om eerlijk te zijn. Ik denk dat alles dicht maakt dan de HEMA. Zo steen ik rooi, hè? Het is een oor, maar ja. Hij is naar hier, maar ik denk, ik zal de laatste zijn meeleveren. Dus, en anders, nee. Eigenlijk vind ik het net kennen. Je toch krijgt even bij de HEMA West? Ja, want ik wil even een bal hebben, die ben met het joer, dus ik kan nou even ergens anders heen. Want die heen is iepen. En ik weet niet eens waarom het iepen is, want ik vind het toch niet goed. Maar ik toch weer met drie maar dan cirkel in, nou ja, ballen en fretterij. Ja, je bent blij dat de action nog hier is? Hartstikke blij, helemaal leuk. Ik ben zo'n actionfanaat. En dan zeggen ze dat je 5 weken dicht maar het was spannend hoor. Maar je kan net alles kopen, want alleen eten mag verkocht worden. Dat weet ik, maar we doen gewoon even een rondje, als het maar leuk is. Gewoon even snuiven en leuke dingen zien. Ja, daar ben je hier voor? Ja, ik wil gewoon kijken wat je wel kunt krijgen. Ja. En ik ben blij dat er überhaupt wel wat open is, want het is anders zo lastig. Maar de etensdingen kun je in principe in de supermarkt ook wel krijgen. Ja, dat is weer, maar ach, even in action wezen. Dat doe ik mij wel goed, hè? Dat zijn van die kleine dingetjes. Nou, er was sprake van dat ze wat tegenmaten. Wat vind je daarvan? Nou, ik vind dat een goed standpunt, ja. Ja, dan de lietse winkeltjes die leiden daaronder, die maakt wel uit tegen en dan zoek ik eruit op met Rio die kunnen hier behouden. Dus, nee, ik ben er net voor. Alles dicht. Alles. Toch? Ja. En hoor, ja, dat is toch wel beter. Ik snap niet waarom het iepen maakt. En ik ben nooit knapper de mensen in de stad. Ja, ik ben hier rek. Maar mijn fiets lag weer steken, dus ik ga een goede smoes. Dus dat moest even maken worden. Maar ik niet iedereen fris, want ik dicht bij Longens. Ik ga nog gauw even eind te fietsen en helemaal boeten nu, dat is beter. Snap je wat al je nog? Wat er nog wel net hier bij mij? Nee. Het is heel verwarrend al hier. Ja. Er moet echt goede regels komen.